Wat gaan we beter doen het komende jaar in Heemskerk? Wat gaan we beter doen? Dat is een goede vraag. Het wordt vooral spannender het komende jaar. Maar... Ik denk dat we bij alle onderwerpen die we voor de kiezer krijgen als raad... Ja, best nog wel een stapje extra kunnen doen. Nou, laten we eerst maar zorgen dat alles goed gaat dit jaar. De 3D-centralisaties. Dat we daar heel goed vinger aan de pols gaan houden. Dat de mensen die, zeg maar de buitenbeentjes... Dat die niet tussen wal en schip vallen. Dat is waar ik me persoonlijk heel erg voor in ga zetten. En ik denk dat dat een van de grootste dingen is voor het komende jaar. Wat betekent dat het nu niet goed gaat dan? Nou, we zijn nog maar net begonnen. Beter doen. Ik denk dat we proberen nog scherper te zijn op hoe de huishouding in dit gemeentehuis georganiseerd wordt. Dit college heeft met de laatste begroting die we in november hebben vastgesteld... hebben ze heel wat plannen ontrold voor het komende jaar. Waar wij van GroenLinks niet heel erg blij van werden. En ik hoop dat de voorzieningen op peil blijven in het dorp. En dat we daar ons steentje aan bij kunnen dragen. Nou ja, wat er gaat veranderen is dat we hopelijk een aantal van die voornemens van dit college nog wel kunnen bijschaven. Het wordt een heel moeilijk jaar, een heel zwaar jaar. Dat kun je een uitdaging noemen, je kan het ook heel gevaarlijk noemen. Ik ga dan liever uit van de uitdaging natuurlijk. Maar het is wel zaak dat de raad daar vanaf het begin bij betrokken is. Heel actief bij betrokken is. Kun je een voorbeeld geven wat er beter zou kunnen? Nou ja, wat er beter zou kunnen. Ik denk gewoon wat we afgelopen jaar meegemaakt hebben rondom de scholen. Met de islamitische scholen. Dat had anders gekund. Dat is ook iets wat uit een rapport naar voren is gekomen, dat de raad onkundig is. Ja, dat klopt. Nou ja, daar heb ik een initiatiefvoorstel van ingediend, hè, wat unaniem is aangenomen. Dus over grondbeleid en grondexploitaties, dat gaan we komend jaar gaan we dat vormgeven. Waarschijnlijk samen met Beverwijk gaan we ook kijken of we samen een soort expertmeeting kunnen organiseren. Is dat ook een verwijt naar de gemeenteraad zelf toe? Nou kijk, als gemeenteraad controleer je het college. Ja, want er liggen nog wat lijken in de kast, hè, wat dat dan gaat. Daar lijkt het op, ja. Laten we wel lijken houden, maar daar lijkt het op. Ja, dat weet ik niet precies. Dat is lastig, hoor. Hebben jullie niet goed opgelet? Nou, we hebben met name het CDA heeft heel veel aandacht gevraagd voor goede communicatie. Dat hebben we bij herhaling gedaan. En wat je ziet is dat het toch niet goed gelopen is. En wat moet er absoluut beter volgend jaar, dit jaar? Absoluut beter? Nou, dat is de communicatie. Echt, het is echt niet normaal zoals de communicatie vandaag de dag georganiseerd is. En mag dat ook 75.000 euro kosten? Daar zijn we ook nog over in gesprek binnen de fractie. Hoe dat, ja, of dat is natuurlijk een krankzinnig bedrag, hè? Ja, of dat op zo'n manier opgelost moet worden of dat er nou echt geen expertise in huis is. Dus wij zijn daar ook toch wel een beetje geschrokken van het bedrag. Een beetje of een beetje boel? Nou ja, een beetje boel. Ja, wij zijn er toch wel heel erg van geschrokken. Ja, maar we gaan eerst wel even in eigen portemonnee kijken. Hè? En ook samen met Beverwijk de samenwerking zoeken. Die is er al. Dus we gaan kijken of we dat op een beetje budgetneutrale manier kunnen oplossen. Gaan jullie echt nog op de barricade ook het komend jaar? Nee, ja, echt fel oppositie voeren? Nee, ja, we gaan niet op de barricade om op de barricade te gaan staan. Ik bedoel, dat moet wel enig nut en een noodzaak hebben. Maar daar waar het wat ons betreft noodzakelijk is, zullen we zeker van ons laten horen. Het sociale domein gaat niet ten koste van de coalitie. Dus de coalitie is daarin niet leidend. Daar is de Partij van de Arbeid leidend in. Dat is een gedurfde uitspraak. Ja. Maar soms moet je ook wel wat durven in de politiek. Een paar jaar geleden wilden jullie een parlementaire enquête over de botrakker. En nu zit je in het college. En nu is de mening volgens mij veranderd. Nee, niet zozeer veranderd, maar je doet water bij de wijn. Een coalitieakkoord, ja, hoe je het ook bent of keert, het is een afspraak tussen meerdere partijen. Wat gaat jullie belangrijkste punt worden het komend jaar? Dat is een moeilijke. Voor mij persoonlijk of voor de partij? Partij. Voor de partij. Ik denk dat wij heel erg op die decentralisaties gefocust zijn. En ik denk dat we die grondexploitaties als een van de speerpunten pakken. Als dat fout gaat, dan raakt dat mensen zo verschrikkelijk hard. Ja, ik durf niet meer in de spiegel te kijken als wij dat laten schieten en vermijdbare fouten daarbij gaan maken. Dat wordt echt de uitdaging. We mogen daarin niet struikelen.
En sta je volgend jaar hier nog als gemeenteraadslid of als provinciale statenlid? Nou, allebei zou kunnen.